wilden nu iets anders doen en we houden sowieso allebei van reizen. Dus we kwamen op het idee om met een busje te gaan reizen en dan door Europa en dan in datzelfde busje daar iets te gaan maken. Daarmee zijn we op weg naar onze buurman. Dus Borman Tallinn. Voor mij is het een soort van belevingstrip. Een soort van het delen van de gevoelens, gedachten, ideeën die wij hebben en die wij tijdens de reis hadden. Europa. Es ist völlig klar, dass Europa sozusagen in einem Catch-22 ist. Kijk, ik beschouw mezelf als een Europeaan. Ik weet ook niet precies wat het is, maar het is de behoefte om tot iets groots te behoren dan alleen een Leeuwarder of een Fries of een Nederlander. Ik zou willen, dat is eigenlijk mijn grootste doel met deze installatie, dat mensen er wel over na gaan denken. Vind van wat je wil vinden, maar verhoud je er wel toe. En vind jij dat Europa uit elkaar valt? Ja, ik weet niet of het uit elkaar valt. Brexit is een beetje een proeftuin. We zullen zien hoe dat allemaal uit gaat pakken. En, ik weet niet wat de toekomst zal brengen. Maar ik hoop niet. Ik hoop dat we juist toegaan naar een wereld waar we meer samenwerken. Zonder dat we allemaal één hoeven te worden. Dat is absoluut niet wat ik wil.